Wie zit er naast mij op de barkruk? Mark Volleman uit Middelburg. Mark, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Nou, dat ga ik zeker proberen. Daar heb ik wel zin in. Nou, die krijg je van Veerle. Kijk eens aan, dankjewel Veerle. Dankjewel. Nou, ik ga gelijk proeven. Ja, dat is al een klein geluksmomentje, hè? Dat is al het geluksmoment van de avond. Als ik het nou heb over grotere of hele grote geluksmomenten, waar denk jij dan aan? Ja, dat is best een moeilijke vraag. Maar wat misschien een geluksmomentje is, we lopen hier op de beurs, veel ondernemers en dan zie je heel veel bekenden. Tussendoor mensen vanuit mijn netwerk, klanten, etc. En in één keer zie ik daar mijn dochter lopen. Mijn dochter, Fleur, 18 jaar. En je wist van niks? Ik wist van niks. Ze zit op Scalda, doet haar hotelmanagement en een van eigenlijk haar dromen is om een eigen horecazaak in Middelburg te openen. Een eigen lunchroom. Daar praat ze al over sinds ze een jaar of 12, 13 is. Nu is ze inmiddels 18 en ik zie haar in één keer lopen. Ja, en weet je, dat geeft mij wel even een geluksmomentje. Hoe trots kun je zijn als vader zijnde van nou, dat je eigen dochter daar zo hard dromen najaagt. Ja, nou je bent nog trotser op het moment dat je het lint door mag knippen. Ja, eigenlijk wel hè. Eigenlijk wel. Ja. En wat zei ze? Ja, ze zei, hey pap. Ze wil bijna zeggen, jij hier ook? Nee. Nee, maar het was wel leuk om dan gewoon even te kennen. Dus ik heb haar even rondgeleid, met mensen kennis laten maken. Ze wil later ook podcast opnemen. Dus ik heb haar in contact gebracht met iemand die een podcaststudio heeft. Dus dat zijn eigenlijk wel leuke dingen. We hebben samen iets gedronken. Ze had vriendinnen mee. Leuk. Leuk. Wat betekent geluk voor jou? Gezellig met mijn gezin zijn, met mijn vrouw, lekker op vakantie. Vriendschap, relatie, familie. Ja, op vakantie gaan of zo. In Thailand geweest, dat is dan nog wel leuk. Klinkt lekker. Ja, met mijn zoon en mijn kleinkinderen. Wie zitten er op de krukken? Nou, ik ben Lieselotte Manten. En waar kom je vandaan? Goes, van hier Goes. En ik ben Isabelle Manten en ik kom uit Goes. En jullie zijn? Zussen van elkaar. Zussen, ja. Lusten jullie een echte Zeeuwse mocktail? Ja, zeker, ja. Oké, dan maakt Veerle die voor jullie klaar. Super, dankjewel. Praten wij ondertussen even over jullie geluksmoment. Is dat een moment dat jullie samen beleven of doen jullie niks samen? Nou, wij zijn echt heel veel samen. Wij doen eigenlijk alles samen. Alles, eigenlijk echt alles. Onze vriendengroep is hetzelfde, vakantie samen. Dus er zit zeker wel geluksmomentjes tussen. Want hoeveel schelen jullie? Ik ben 18 geworden in april. En ik ben nu 20. Oh ja, dus 2 jaar. Anderhalf. Ja, anderhalf. Ja. Dus echt niet veel, ja. En als het dan gaat om een geluksmomentje, waar denk je dan aan? Nou, we hadden wel een grappig moment waar wij gelijk aan dachten. Dat was in de laatste vakantie in Marokko. Want jullie gaan ook samen op vakantie. Ja, samen met het gezin. En we willen eigenlijk ook graag met z'n tweeën een keertje. Dat lijkt ons ook wel leuk. Maar in Marokko, toen gingen wij een avondje, op een zaterdagavond gingen wij uit. En we zaten in een soort riad. Dus dat is heel persoonlijk en een heel klein hotelletje. En dan hadden we gevraagd aan de eigenaar van, ja, we gaan uit. Hebben we een sleutel nodig of doe je de deur voor ons open? En hij zei, nee, ik blijf wakker. Vervolgens om, ik denk 5 uur, klopten wij aan. Niemand deed open. Dus nog een keer aankloppen. Kloppen, bellen. Ik denk, we hebben er sowieso al 2 uur denk ik gestaan en het was al 5 uur. En werd het al een beetje paniekerig? Ja, want we hadden geen plek om te slapen. Dus, en je bent wel nog steeds in Marokko. Midden in Marokko, in een oud gedeelte. Niks hadden we. En het was geen helemaal bereik. donker? Nou, het werd zelfs al licht daarna. Dus ja, maar na 2 uur hoorden we iemand naar beneden lopen naar de trap. En toen dachten we echt van ja, gelukkig. Ja, dat was even een bestemmomentje. Oh, maar ja, we waren En samen. deed hij open in zijn pyjamaatje. Oh, sorry, ik was in slaap gevallen. Ja, dus wij daar naar ons bed in en we moesten 7 uur weer op voor het ontbijt. Dus niet geslapen. Maar dat was wel een geluksmomentje van ons hoor. Ja, Het was vooral een opluchtingsmoment. Het was minder erg omdat we gewoon met z'n tweeën waren. Anders was het denk ik wel een beetje meer paniekerig geweest. Ja. Die konden er nog om lachen. Ja, want als hij niet de deur open gedaan had, dan... Dan sliepen we voor de deur. Was het Ik weet gewoon het wachten, niet. ja. Wat betekent geluk voor jou? Ja, heel veel geld. Nee, dat maakt mij gelukkig. Een beetje lekker weer eigenlijk ook wel. Dat zou ik wel fijn vinden. En voor de rest gewoon ja, familie en vrienden om je heen. Gewoon kunnen doen wat je leuk vindt. Eigenlijk heel makkelijk, heel simpel. Ik ben gewoon heel gelukkig. Al 49 jaar met mijn echtgenoot, dus het gaat helemaal goed.
Mijn vrouw. Ja. Ik kan er eigenlijk niet veel meer van zeggen, maar ik bedoel... Nou, lekker in het zonnetje staan. Wie zit er naast me op de kruk? Ja, ik ben Sander. En waar kom je vandaan? Ik woon in Brabant in Roosendaal. Oké. En hoe kom je in Zeeland terecht? Gewoon voor werk? Ja, ik werk als freelancer in de horeca eigenlijk. En ik werk eigenlijk heel veel in Zeeland, veel in Renesse en dat soort dingen eigenlijk allemaal. Dus, De kust? Ja, de kust. En nu voor de catering vandaag. En als ik zeg, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Zeg je dan ja of kun je hem zelf beter maken? Ja, ik kan zelf ook wel aardig wat drankjes maken, maar ik lust er altijd eentje hoor. Ja? Oké. Zeker, lekker. Zou je zeggen, probeer hem eens van lekker. Veerle. Ik denk dat ik hem lekker vind. Dankjewel. Oh, dat is top. Ja? Lekker. Oké. Als ik Heerlijk. vraag van, waar denk je aan als je een geluksmomentje uit je leven? Wat schiet je dan te binnen? Ja, 2 jaar geleden mocht ik meedoen aan de Alleskunner. Het spelletjesprogramma op SBS 6. Dat was voor mij wel echt een geluksdingetje. Ik vond het altijd leuk om mee te doen. Dus, Leg eens uit. Wat is het voor programma? ja, het is gewoon een spelletjesprogramma waarbij je begint met 100 mensen. En daarna ga je gewoon elke keer vallen de mensen af. En als je overblijft, dan blijf je over. En dan kun je uiteindelijk €5000 winnen. Nou, je moet je eerst aanmelden en dan moet je wel uitgekozen worden. Ja, uit de 7000 mensen was ik uitgekozen toen om mee te doen met nog wat mensen. Dus dat was... En wat verwachtte leuk. je ervan? Dat was mijn geluksmomentje, zeg maar. Dat ze zeiden van je mag meedoen. Dus ja, dat nog was echt voordat top. je eigenlijk aan het echte spel begon? Ja, dat moment was gewoon echt heel erg leuk. Dat ze gingen bellen van ja, we hebben je uitgekozen, je mag meedoen. Je wordt dan en dan verwacht. Nou, toen begon natuurlijk wel de stress, maar toen moest ik me gaan voorbereiden. Dus dat En was wel, waarom was het een geluksmomentje? Ja, maar dat gewoon, nou, lang gekoesterde droom is misschien overdreven. Maar het leek me altijd heel erg leuk om mee te doen aan een televisieprogramma. En dan ook nog iets waarbij je gewoon spelletjes kunt spelen. Ja, ik vind het altijd heel leuk om mezelf aan te passen. En hoe zeg je dat? Over na te denken over hoe spelletjes werken en om, zeker om te winnen. Oh, dat toch ook? Ja, winnen is belangrijker dan meedoen hoor, zeg ik altijd. Ja, En weet ik wel. gaat het dan om het winnen of om het geld dat je ermee kunt winnen? Ik denk misschien wel meer winnen. Ja? Ja, zeker. Ja. Geld is natuurlijk leuk meegenomen, maar nou ja, het was wel veel geld. Maar... Ja. Maar zelfs als je er niks mee verdiend had, dan had je het toch meegedaan? Ja, zeker Ja. weten. Ja, zeker. Ik heb nu ook niks verdiend, dus ja, ik heb wel 2 weken lang plezier gehad. Dus was, Hoe was zeker. het? Ja, dat was top. Wel heel erg stressvol, maar elke keer sta je natuurlijk helemaal aan, spanning en zo. Maar ja, uiteindelijk was het gewoon een van de leukste dingen die ik heb gedaan, denk ik. En hoe is het afgelopen? Ik ben geëindigd op plek 39. Dat is toch wel goed? Ja, dat is op zich wel goed. Ja, maar, niet wat je wilde, top 20 had ik wel, dan had ik het zeg maar echt oké gevonden. Maar ja, sommige spellen dan, je kan het of je kan het niet, zeg maar. Dus dat was een beetje het dingetje eigenlijk. Maar geen spijt dus? Nee, zeker niet. Nee, ik ben er wel op zoek naar een ander programmaatje hoor, lijkt me wel leuk. Beetje, als ik maar spelletjes kan spelen, als ik maar wat kan doen dan... Oké, dus niet iets Big Brother-achtigs? Ja, niet per se, nee. Nee. Er moet net iets meer spanning in Ja, er zitten. moet iets meer gebeuren inderdaad, ja. Oké. Ja, Nou, misschien zo'n spel waarbij die dingen ronddraaien dat je in het water kunt vallen? ja, misschien ook wel leuk inderdaad, ja. Ja. Er moet maar eens wat nieuws komen op tv, denk ik. Nou, alvast veel succes dan. Dankjewel.